Na het succes van Rapunzel, Roodkapje en Hans en Grietje presenteert Van Hoorn Entertainment een spiksplinternieuw magisch sprookje. De Kleine Zeemeermin, de musical. Zijn jullie klaar voor een prachtig verhaal? Duik mee in het eeuwenoude verhaal van de kleine zeemeermin die verliefd wordt op de knappe mensenprins. Oh, Gep, ik ben zo benieuwd hoe het er boven water uitziet. Het liefst zou ik een keertje gaan kijken. Hier onder water is je thuis. En wat je nodig hebt vind je hier. Je hebt een mens gered. Ben je gek geworden? Niet zomaar een mens, pap. Het lijkt wel of ik droom. De rol van het prachtige zeeprinsesje wordt gespeeld door niemand minder dan Sita. In mijn armen van daarboven. Ook het dolkomische tovenaarsduo Blijf! Titus en Vien reist mee naar de betoverende wereld onder water en zorgt weer voor de leukste, hilarische scènes voor jong en oud. Je lijkt wel een dikke inktvis. Dat ben ik ook. Beleef deze spetterende familiemusical in het theater bij jou in de buurt. Zo zuiver als het water van de zee. Zijn ze voor altijd met z'n De Kleine Zeemeermin, de musical. Kijk voor meer informatie op vanhoorne.com/kleinezeemeermin. zijn sprookjes.